Dames en heren, The Voice of Bongso Joa 2011 is geworden. Ons mag het je horen. De kandidaten zijn bekend. De jury is compleet. En de line-up staat te popelen voor het spektakel van het jaar. The Voice of Bongso Joa. 14 april, Amsterdam. The Voice of Bongso Joa. Met kandidaten uit Hoogezand, Rotterdam, Utrecht, Zandam en Amsterdam. Verder optreden van de winnaar van vorig jaar, Jonathan Jotaruno. Daarna gaan we lekker los met DJ Cliffhanger en Refresh met in de voorzang Aida, Amatstam en Angelo. Gaan we lekker los. 14 april, Partysalon Osdorp, Jan Rebelstraat 21, Amsterdam. Zaal geopend vanaf 7:30. Aanvang 8 uur. Voor meer info en kaartverkoop, Radio Bongso 020 6699 704. Check bongso.com en Facebook. It's gonna be panas. It's gonna be fire. It's gonna be hot. In Sabi.